moet zich voorstellen, midden 85, een periode die voor Maastricht niet slecht was. Stadsvernieuwing, buurten opgeknapt, veel sociale sector gerealiseerd. Maar een soort ongerustheid, in ieder geval bij mij, over waar gaat deze stad naartoe, waar moet ze het van hebben? Wat is deze stad? Maastricht is een kleine stad in Europa, een middelgrote stad in Nederland. Waar moet die het van hebben? Manhattan aan de Maas, dus heel veel geweld, of zichzelf blijven. Het heeft al een sterke identiteit, zijn bewoners, heel chauvinistische mensen met grote trots. Maar ook de stad zelf is heel herkenbaar. Dus niet Manhattan aan de Maas, zichzelf blijven en vooral letten op kwaliteit. Kwaliteit als opgave. Er wordt tegenwoordig veel gepraat over kwaliteit, 15 jaar later. Maar in 85, 86 was dat iets bijzonders, want daar was vooral productie, volkshuisvesting, contingenten wegzetten. Omvang, vele woningen enzovoort. Dus mijn opgave was de stad goed te analyseren, te inventariseren wat is kwaliteit, waar gaat het dan om en dan het ook te organiseren. Alleen praten over kwaliteit is volstrekt onvoldoende, je moet het organiseren. En ik mocht dus leiding geven aan het organiseren van dat proces en ik mocht een apparaat vormgeven, dat heette de Dienst Stadsontwikkeling en Grondzaken, op verzoek van het college van BMW, heel indringend, want die wilde die kwaliteit, de gemeenteraad wilde die kwaliteit en dat heb ik mogen organiseren. Waar ik ja tegen heb gezegd is dat er in deze stad een aantal dingen anders moesten. Ja, bijvoorbeeld tegen het beter maken van de relaties tussen stad en Maas. De stad had zich in de loop der jaren, aan de overkant waar wij nu zitten, van die Maas afgekeerd. Het stadspark, het prachtige stadspark, eind jaren 60, dat was opgeofferd, op zich ook wel weer logisch, om te zorgen dat het centrum bereikbaar was, het kernwinkelgebied bereikbaar werd. Maar daarmee ontstond die Maasboulevard en daarmee werd er een strenge scheiding tussen stad en Maas gecreëerd. En vroeger was dat niet zo. Had je het kanaal, had je hele mooie overgangen en kon je veel makkelijker die richting stad, Maas, Maasstad maken. Nou, dat is zo'n thema. Daar hebben wij met de Rijksplanologische Dienst hebben dat eerst ontwerpend voor de hele Maasoever gedaan. En toen zijn we de plekken waar dat nodig was gaan invullen. Toen zijn er 2 parken aan de Maas gekomen. Toen kwam er een project dat heet Marktmaas, tussen het stadhuis en de Maas. Daar komt een heel nieuw stadskantoor, maar er komt ook een ondertunneling van een gedeelte van de Maasboulevard. Maastricht is chameleon. Chameleon is een klein beestje. Maastricht blijft een klein beestje. Maar u weet, de chameleon verschiet van kleur. En dat deed Maastricht ook. Dus militaire stad, heel sterk geweest, zie je nog overal. Industriestad. Heel vroege industrie hier, met Rigoux, een harde industriële revolutie hier. En na de Tweede Wereldoorlog regionaal centrum, vervolgens universiteitsstad en nu zakelijke dienstverlening en internationalisering. Maar die industrieperiode, dus van kleur verschieten naar de industrie en vervolgens naar de zakelijke dienstverlening, liep in elkaar over. En doordat dat heel vroeg was, liggen al die terreinen nu tegen die rand van de binnenstad aan. Dus u zit eigenlijk met uw rug naar ceramiek. En dat was tot in het hartje van de stad, in het Wiekse, was dat een terrein wat leeg lag. CQ leeg kon komen, want daar zat de industrie op. In dit geval ving ceramiek. En 23 hectare dan oppakken en tot verbinding maken tussen het Wiekse, de binnenstad en Randwiek, wat gerealiseerd was. Dat gat dichten, die ommuurde stad openbreken, dat vond ik ook een hele mooie opgave. Drugs werden een zekere periode weggestopt, kwam steeds meer opzetten, dus vooral vanuit het buitenland. En op een gegeven moment moet je de knuppel in het hoenderhok gooien en zeggen, daar moeten we ook wat aan doen. En dat betekent dat vanuit stadsontwikkeling dat signaal ook gegeven werd en dat er meegeholpen werd om drugsopvang te realiseren. Dat is een hele onpopulaire situatie. Je krijgt geweldig klappen, hè? Niemand vindt dat leuk. Nachtopvang voor zwervers realiseren en toch is dat allemaal gebeurd. Ik heb deze stad natuurlijk niet gemaakt, integendeel. Die is al 2000 jaar oud. En hij is zo mooi aan de volgende generatie overgeleverd, dat het een voorrecht was, in mijn geval ongeveer 15 jaar geleden, om vanuit stadsontwikkeling
daar leiding aan te geven aan een proces om Maastricht verder te brengen. Maar deze stad heeft zichzelf gemaakt. Overtuiging, ambitie, overtuiging, professionaliteit, liefde voor die stad, betrokkenheid, want ik kon heel fel zijn. Ik zeg, potverdorie, dat we zoiets aan moeten doen. En uiteindelijk goed uitvoeren. En dan worden de resultaten zichtbaar. Kijk, en dan gaat het lopen. Dan begint iedereen ook mee te doen en zegt, hé, dat gaat goed. En dat begint al bij een contract, als je een mooi contract kunt sluiten. Dus in dit geval bijvoorbeeld voor ceramiek was ze enthousiast. Dan geloven ze erin. En dan zeggen ze, nee, hij praat niet alleen over kwaliteit, maar hij haalt er ook die dingen bij die tot uitvoering komen. Ik zit hier nu een paar maanden bij Vesteda en ja, we hebben heel veel woningen in Nederland, 45.000. Maar die betrokkenheid, afbouwen en elders weer opbouwen, ja, daar kijk ik u recht in de ogen. Dat vind ik wel lastig. Die betrokkenheid hier afbouwen, dat vond ik al nogal wat. De stad heeft daar mij dat ook moeilijk gemaakt, hebben mij een prachtig afscheid gegeven. En nu ben ik met veel plezier overigens in andere steden bezig. Maar ik denk dat als ik 75% haal van de betrokkenheid die ik hier heb, dat ik het heel mooi gedaan heb. Dus ik heb me hier echt zeldzaam ingevreten. Dat haal ik niet in andere steden. Mijn stad, mijn verhaal kan ik het beste uitleggen aan de hand van foto's met teksten die ik van het college van burgemeester en wethouders van Maastricht en van collega's van het managementteam gekregen heb. Daar zitten hele treffende zaken in en daar kan ik het heel mooi in uitleggen. Dus hier is bijvoorbeeld een foto van burgemeester, van Philip Hoebe. En hij heeft als tekst, overtreffend is de trap die consequent naar boven leidt. En dat is een foto van het Bonnefante Museum van Aldo Rossi, helaas gestorven. Een hele mooie houten trap naar boven. Met die leuning die uit Luik geadopteerd is daar. En de tekst van Philip die wijst op het feit dat als je maar consequent bent en hardnekkig vanuit een bepaalde visie, en dat heb ik proberen uit te leggen, dat je dan heel ver komt. Philip noemt het dan overtreffend, is de trap die consequent naar boven leidt. Dus dat is een hele mooie metafoor van hoe iemand 15 jaar aan die stad heeft kunnen werken, als voorrecht ook. Dit is hier vlakbij. Dit is het gebouw van Centre Ceramiek, met de spiegel van de stad, een grote etalage wat er in die stad te doen is, met een mooi plein. Dus hier 1 minuut vandaan, een gebouw van de gemeente Maastricht, 50 miljoen. Ik mocht daar voorzitter van het bouwteam zijn. Jo Koenen was architect. En we hebben een fantastisch gebouw gemaakt in mijn zin, niet alleen qua uitstraling, maar ook qua functies. Dus een koppeling van de functie bibliotheek, archief, stadshal, dus een soort museum, waar bijvoorbeeld nu de Parken en Pleinen tentoonstelling loopt, en Europees Instituut voor Journalistiek. Dat is een heel levendig geheel. Er komen 600.000 tot 800.000 mensen op jaarbasis en is vooral ook Maastricht in de 21ste eeuw. Hier komt heel Maastricht digitaal zijn informatie halen en dat is toch fantastisch. Dit is een hele mooie foto van het landbouwbelang. Dat is vlakbij bij Sappi, bij de papierfabrieken. En dat is een industrieel monument. En daar komt een 5-sterren hotel in, een voorstel van Hubert-Jan Henket, om met behoud van dat industriële karakter aan die Maas een heel mooi hotel te maken. En Ramon Leenders, wethouder cultuur onder andere, die zegt daarvan van landbouwbelang naar belang en van land naar bouwbelang. Dus dat heeft hij heel poëtisch weergegeven. Dus daar ontstaat straks een heel mooie ontwikkeling. Ik wens de stad van harte toe die hardnekkigheid en die strengheid vanuit de visie die de stad heeft. Kwaliteit van zijn bewoners, kwaliteit van de mensen die hier werken, maar heel zuinig blijven op die identiteit en vooral als je het kunt, dan ook hele mooie nieuwe dingen doen. Dus iedere keer weer als je iets nieuws doet, de spijker op de kop slaan. Dan gaat het goed, dus niet overmoedig worden en consequent blijven vechten voor het goede, zo niet het beste. Mijn kreet daarbij is bijna goed is fout. Volgens mij is dat een duidelijke stelling.